Hey kamerot, door de schette kloeken, geef een schetterie voor die naast. Hey kamerot, door de schette kloeken, verrek ik zin een bommel. Iets harder! Hey kamerot, door de schette kloeken, geef een schetterie voor die naast. Hey kamerot, door de schette kloeken, verrek ik zin een bommel. Een bommel van het Ja, het is donderdag alweer de 4e uitzending van Vastelovend Gasten. We hebben de winnaar van de Einzelganger-optocht. We hebben Big Benny, je hebt het allemaal al gehoord. Ja, Ben, de staat er met een pilsje. En eigenlijk zou het natuurlijk heel netjes zijn, want ik zou zeggen, goh, wil ze nog een pilsje? Maar kom hier met. Ah, het is al leeg. Big Benny gaat vasten. Ze gaat vasten, nog vastelovend. En we hebben besloten dat ze er vandaag al een soort, ja, niet echt met gaan beginnen, maar we gaan al een test doen. We gaan eens uittesten of zich dat lukt. Het is een uitzending. Het ziet er nou uit dat hij met vlag en wimpel gaat slagen. Bij ook Jezus Mark van Café in Wijse Russel in Bocholt. Ja. Zo wie Big Benny van die types die gewoon vasten, dan moesten er natuurlijk niet te veel van hebben in het café. Hè? Nee, eigenlijk niet. Dan komt dat niet goed. Wie zit dat in Bocholt? Werd er het gedronken? Heel veel, gelukkig. En gelukkig hulpen, hè. Dat is het lekkerste. Ik kan het uit eigen ervaring bevestigen. Je gaat nu eens doen hè, met vastelovend. Nou, het niet. Jarenlang is dat niet meer geweest, maar we zijn nu als eerste keer warm met in de optocht met de eigen carnavalswagen en een eigen caféprins. En dat is nog niet uitgeroepen? Nee, dat is 4 februari werd er uitgeroepen. En daarna hebben we Black and White Party in de Wijse Russel. En het is niet toevallig dat Stoede Caféprins weer is. Dat zou kunnen. Misschien we weten. Spannend. We zijn begonnen of zo wie Prins Ali uit Syrië dan zegt. Onderheen. Big Benny is niet alleen gekomen, hij had zijn veldmuis metgenomen. Is ze zelf ook een sprint van in 1995, geloof ik. Hoogheid, hooglustigheid. Dave, wie beveelt het zich als heerser over het veldmuzenriek? Ja, beveelt goed. Samen met de vrouw als wienkundige maken we er een topjaar van. En bij de muziek ontvangen als een grote familie. Dus tot nu toe super. Ja, het is eigenlijk ook een grote familie. Want toen was dan weer de kleinzoon van Dree Peters. Dat kwam uit de politiek, maar dat is ook al 133 jaar geloof ik grootvorst van de vereniging. Dus het wordt eigenlijk, kost het niet anders dat toe prins zou zweren, toch? Ja. En is het dan het ganse jaar carnaval wie echt doet? Nee, dus ja, altijd als het uitroepen begint en dan pas is het bij ons carnaval. Dan gaat het echt los? Ja. Hartstikke leuk. Ik zie nog aan het rood-geel-groene bloed dat stroomt door die aderen. Ochie vandaag, de haverbuul. Ik moet even gaan zoeken. Er zijn zoveel prinsen en prinsessen. Uit Münster geleden. Dat klopt. Goedemiddag. Goedemiddag. Nu is het zo, als ze dan prins weerst, dan werd hij hoe is eigenlijk omgetoverd tot een prinselijk paleis. Wie dicht zit dat geloof ik het anders, want toen zit ze in een tijdelijk... Ik heb het meest bijzondere prinselijk paleis van Limburg, denk ik, ja. Vertel. Ik heb een tijdelijke woning, dat is eigenlijk van containers aan ingekoppeld. En ik denk dat er nooit een prins in zo'n paleis gewoond heeft. En wie gaat dat dan? Dat is wel een tapje of een bar? Er zit wel een klein berken in, dus daar zou je wel veel, ja natuurlijk. Dat is geen probleem. Ja, ik denk nu die prinses. Je ziet er eigenlijk uit wie koningin Beatrix. Wow, dat is helemaal. Alleen het bankkonto reikt niet zo wiet. Misschien kan dat nog veranderen. We hebben ook nog hier, dat is eigenlijk een unicum, hè? Anna, de prinses. De allereerste prinses in 54 jaar. Dat is eigenlijk gewoon super vet. Wie heeft ze dat geregeld? Weg niet. Ze hebben dit gevraagd en toen moest ze lang twijfelen. Veld met, schoon, ja. En nu is ze de allereerste prinses Bessa. Toen ga je de geschiedenisboek in. Bevilt het echt een beetje? Heel erg. Oh, gelukkig. We hebben nog meer prinsen en prinsessen. De Kluivert uit Maastricht. Een
echte party animal is de prins. Ja, dat klopt wel. Ja. De horeca zit in de bloot, al jarenlang in de horeca werken. Dus Kleuvers hebben zich dit jaar wel een goede noot gezorgd. Die beginnen al te puffen als ze bij mij binnenkomen. Dan moet ik nu echt al aan de schrubleer beginnen. Ja, dan kan het feest wel gaan. Doe eens deur tot het einde. Dat sowieso. Wie vindt de jeugd het? Is het een leuke prins? Ja. Ja, waarom? Wat vindt u ervan? Hetzelfde. Hetzelfde. De wortelkes die zijn ook nog hier. Die zoeken nu leden, de wortelkes uit Wiek. Waarom moet iedereen jonger dan 18 of zo zich aanmelden bij u? Waarom is het zo leuk om wortelke te zien? Dat het leuk is en een kind zegt en prinses wil. Ja, dat is natuurlijk het allervetste. Heb je nog een slogan waarvoor iedereen in Limburg moet kunnen oproepen om wortelke te weren? Ja. Ja, dus zie je, het is gewoon hartstikke leuk. Daar komt de optocht. De optocht! Het is een uberval. Een banguberval. Het gaat gevaarlijk weer hier. Banguberval hier bij heen. Een beetje hardop. Het kan gevaarlijk weer, hè? Dus hou ik een beetje aan de kant. En ik denk dat het zo moet, maar ik weet het niet zeker. Hop! Ja, Denk dat het zo moet, hè? Leuker bestonden ze niet vorig jaar bij de Einzelganger optocht in Limburg. De allereerste die georganiseerd wordt. En dit is de winnaar, dames en heren. Frank, oftewel Francine. En Frank, in de optocht dan is het natuurlijk een andere context. Dan stonden mensen even de kant. Zo het er zo uit. Kijk mee. Tussen een bank. Ja. Einzelganger optocht. Wieveel deelnemers waren er toen, Ruud? 111. 111? Ja. Wanneer heeft ze het verzonnen? Dat is dan de belangrijkste vraag. Toch, wie dat ook de goede Einzelganger betaamt. Heel kort voor carnaval. In de auto van het werk naar heen heb ik dat met mijn vrouw overlag in de tafel bij het eten. En die zei, ja, dat is eigenlijk wel een leuk idee. Toen had ze zich al aangemeld? Toen had ik me nog niet aangemeld, nee. Dat was de optocht in Oorsbeek namelijk. Daar heb ik toch gelopen. En toen kreeg ik ook natuurlijk enthousiaste reacties van het publiek. En ik denk van toen besefte ik pas van, hé, is toch wel een leuk thema eigenlijk. Toen pas, hè. Toen word ik geattendeerd door een aantal vrienden. Van, hé, daar kunnen we een optocht in Limburg. In halfvast, hè? In met halfvast, ja. De eerste Einzelganger optocht. Schreef ik erover in. Dat heb ik gedaan. Ja, het resultaat heb je net op televisie gezien. En wat heeft dat gebracht? Boekingen, is in de prijzenmuur gegaan, waar ze overal? Carré, Hetzelfde als wie de bank overvalt. Geen euro. Helemaal niks. Nou ja, dan moest je nu aan de bar zitten en de kleppen zien dan kosten van de belasting betalen. Dus dat is dan weer fijn. Dat komt helemaal goed, joh. Ruud, namens L1, organisatie, wees je een idee waar dit eigenlijk? Dat is een goed vraag. Verzoten een keer voor de boetezitting te eten in Venlo bij de Griek. En na een oezo of 3 woorden in de Einzelganger optocht. Dus zo ging het. En dat was vorig jaar een groot succes, maar dat wordt dit jaar nog een veel groter succes. Nou, er zit nog het plaatje, een stuk of 15, dus mensen wel zo moeten snel zien. Het ging wel hard, hè? Het gaat heel, ja. Ja. En want het zit toch overal in Limburg van die mensen die in hun eentje tussen groepen in weggedood nog steeds in optocht meelopen. Ja, dat is veel kabaal en groepen met 30 man en prinsen die van alles over de gen gooien. Dit is echt de optocht voor de eenzame man die wel echt vast geloven in zijn bloot had. Toch heet het hem. Ja, we zien op de achtergrond nu de beelden van vorig jaar. Het leuke is wel dat die Einzelgangers soms nog in kunnen spelen op de actualiteit. Hè? Dat ze 's morgens de pauzes in het niet en dan bedenk je 's morgens nog wat met de pauze en dan ga je lopen. Ja, ik denk dat ongeveer 30% van de ideeën die vorig jaar zijn aangemeld daadwerkelijk niet zijn uitgevoerd. Dat is 's morgens nog gewisseld. Dus zo wordt het. Dat wordt juist, ja zeker. En weet eigenlijk bepaald de stichte prijskrees van het zien? Door de jury zo daar in zo'n hutje en Tom Boesburg zo erbij, alle 2 mensen koos ik even niet. En die hadden wel een jurering met actualiteit en nog een paar items. Ze dacht van dit moet er toch wel in zitten. En dan hoorde ik Tom op de achtergrond zitten. Zeggen van ja, eigenlijk hebben we toch degene laten winnen. Hoeveel het heils we moeten lachen. Ja. Eigenlijk is het een straattheaterfestival, dat had ze net gezien, toch? Ja, dat vind ik persoonlijk leuk. En die ook op de manier waarop ze het brengt. Niet alleen met het idee, maar... Ja, er staat 4 vrije volk langs de kant. Tom moest ze net mee doen. Het gaat niet om de camera, het gaat om de lui langs de weg. Dat is het werk van een Einzelganger, volgens mij. Ja, Oké, even de feit aan Marie, want ik zie Big Benny knikken. Die hit dan vreemd met half vast en dan liet er vast al over. Wat moet er doen om mee te doen? L1.nl, daar ving ze een inschrijfformulier. En dan moest snel zien, ik denk nog 15 plaatjes, dus tempo maken. En wat moet er doen om te komen kijken? Er moest gewoon naar Limburg komen. Halfvaste zondagsmiddags om 1:30 gaan trekken. Om 2 uur begint de uitzending. Maar dat gaan we nog erin houden op L1, hè? Halfvaste dus, 6 maart. Nog 1 applaus voor Frank en Francine! Ja! Wat gaat er nou eigenlijk ook alweer gebeuren? Ja,
de vastelovend is losgebarsten. Tom Doesburg had het mondig heel verteld. En hij als drager van de Orde van de Gulden Humor. En weer ook een zeer humoristisch persoon. De held dus op de hoogte van de laatste nieuwtjes. En dan vergeet hulp nodig. Dit zijn wat voor een televisieland noemen pips. En zodra ze over dit onderwerp gaat, bijvoorbeeld zingende vampieren, dan helpt iemand dit omhoog. Dus kijk even goed wat erop staat. En zodra ze denkt, dit is mijn onderwerp, helpt ze dat omhoog. Heb ik het goed uitgelegd? Heel goed gedaan. Oké, dan is het eigenlijk tijd om te beginnen. Of zo wie prins Ali zegt uit Syrië. Sheng? On the ring. Nog 23 dagen wist de vastelovend. Dit is Hugse vastelovend. De belangrijkste nieuws kwam uit Simpelveld deze week. Want er kwam de vriendenloterij langs bij de Woesjoepen. Kijk mij, die kregen de prijs. Kijk mij, kijk mij. Gefeliciteerd in het prachtige Limburgse met €100.000. €100.000. Nou, de kind ze wel een rondje geven. Morgen is de derde en laatste halffinale van de LVK. En zondag gaan we deze borden uitreiken. Deze borden, alle finalisten, alle 20 krijgen zo'n bord. Moet voor het raam gehangen weer, want dit is het ticket naar de finale. Als het niet voor het raam staat, ja, dan zoeken we eens anders in de finale. Dankjewel. Dan de geitenkermis in Broekse Vorst. Die gaat zondag beginnen. De Blauwpoet, de vastloosvereniging door, die heeft er ook een dikke vinger in de pap. Er werden echte geiten geslacht en gegeten. Dat gebeurde op woensdag. Daar hadden we nog een geit. Ja, de geit moet natuurlijk gekocht en verkocht weer. Een oude foto, een traditie al sinds 1685. Dan de Paul en Leo revue. Die gaat maandag beginnen, 4 dagen lang. Waar zijn ze gebleven, Paul en Leo? Ah, kijk eens. Geef maar eens even dat bord, dankjewel. Kijk eens wie ze eruit zijn dit jaar, Paul en Leo. Dus de grote revue in het Cultuurhuis in Heerlen. Dankjewel. Wat hebben we dan nog meer voor nieuws? Oh ja, het allerslechtste vastelovensliedje van Limburg werd gekozen zaterdagmiddag in Bochus. In café Oud Bocholt bij het ALVK. En dat had in een puinhoop. Kijk maar mij wie dat de afgelopen jaren ging door. Dat is het slechtste liedje van Limburg. Gaan ze ervoor kiezen. Nou, zelfs de politie uit Afferen duidt mij door. Dan hebben we de kunstposter van Salon in Limburg. De grote Limburgse vastelovensposter waar altijd zoveel op te doen is. Zeker als er geen kleur in zit. Die wordt dinsdag gepresenteerd in Landgraaf in de Overstof. Kijk, dat is die van Jacques Poels van een paar jaar geleden. Zo het kleur in. En dan hebben we heden... Heel even voorzichtig. Kijk, dit is die van kunstenaar Sidi El Kaghi. En hij ging het om, hè. Die vonden we allemaal zo prachtig de afgelopen jaren natuurlijk. Ook niet. Nou, ze hebben tegen mij gezegd, ik mag hem vast onthullen. Hij zit erin. Zal ik hem onthullen? Yeah! Zal ik verklappen wat er op de poster staat? Ja, ik kan het niet maken. Ik laat dat in Landgraaf even. Ja, dat kan ik echt niet maken. Oké, Frans Kronenberg, die is geland gisteren op het vliegveld. Die komt uit Australië. We weten natuurlijk, jij ziet er nou zo uit. Hij is namelijk gebeten door een koalabeer. En heeft een trap nog gekregen van een kangoeroe, maar is toch goed geland. En dan kun je voor een week, volgende week donderdag, dankjewel. Dan kun je in dit pak hier optreden. En luurt ons de littekens zijn van de koalabeer en nummer op. Dus je kunt eraan. Dan tot slot het slechtste vastelovens prinsenmotto. Alle prinsen opgelet voor komende jaren. Dat is van prins Leon II van de Ketsbulen uit Hum. Die bestond trouwens 3 keer 11 jaar. En hij werkt normaal bij vleesverwerker Meeting Point. En zijn motto als prins is: slechter kan het niet. Dankjewel. Vastelovend samen. Gulden humor. Jo, dat was het. Groetjes. Hoi. Ja, het water is niet voor mij. Het is voor Big Benny. Het begon allemaal zo hoopvol. Ben komt erbij aan het begin van deze uitzending. Maar ik moet het toch aan de kijkers vertellen. Hij speelt vals. Zodra hij achter de camera staat, dan drinkt hij zich gewoon een pilsje. En dat... Ja, en dat terwijl ze Tim Oppenbroek heeft beloofd dat ze gaat vasten. En dat 4 hebben afgesproken dat ze deze uitzending Vastelovens woon zich pas, ja. Als woon zich. Waarom hebben ze jou gezegd? Want dat had ik eigenlijk wel voor een blok. Dat weet ik ook niet. Hij belde die op, dat kost eigenlijk niet anders. Nee, maar ja, goed. Ik wil ook gewoon een keer 40 dagen geen alcohol drinken. Hebben ze dat al ooit gedaan? Niet? Eén keer 4 minuten. Eén keer. Ja.
En wie dat was lastig. Ja, ik zweet ook goed en dan begin ik, ja, na 3 minuten, 8 uur, pak ik een pilsje en dan ging het weer goed. Precies. Dus, Kent ze eigenlijk wel optreden mensen niet drinken? Want Nee. het natuurlijk biedt een imago. ja, ik treed gemiddeld 1 keer per jaar op zonder alcohol. Oké. Maar het is een imago-kwestie. Ja. En nu, gisteren wel, hè, Vuurgans Limburg, iedereen kijkt toe, gisteren dadelijk 40 dagen. Ja. Niet drinken, Ja. niet roken, Nou, gewoon al 7 mooi niet meer. Hè. niet snoepen. Dat heb ik niet beloofd. Geen... Ik heb van Tim gehoord dat ze dit gaat controleren op gezette tijdstippen. Ja. Dat weet ze ook. Du weet zoals ze aan begint. Heerlijk. Lekker hè? Dat voor gewoon alvast eens oefenen, want u hebt vast nog wel een of andere zitting of optreden gedurende die periode. Doe jij ze zingen met een glas water in de hand. En verhelpen wel een beetje. Een applaus voor Big Ben! On de ring. We zien het schip aan de horizon. We zien de luiper van het groot kanon. Het komt de Maas en het bierbaan. Ik zie de doodskap op de van. Nu weer alle zeilen bierzand. Er komen de vaten en nog mijn krat. De kapitein zit bovenop de dijk. We hebben dorst en het verrijk. Piraten aan de kant, we brengen de water hier aan land. We leggen aan, dit is zijn gooie plek. Piraten, vangen bier, daar komen de duivel weer op zee. En de doodskop op ons vaandel zit, leven doet geen eeuwigheid. Hey ho, hey hey ho, hey ho. Het weer is goed, het schip gaat op en neer. Van links en rechts rollen de vaartgebier. En hoor een lang gebrande kapitein. Kom storm die water aan de tijd. Want het wordt duister en de maan die steekt. Het zit bemanning aan het feestigheid. Stoere liedjes klinken door de nacht. Wie neemt die bulderende lach? Piraten aan de kant. We brengen de vaten hier aan land. We leggen aan, dit is zijn gooie plek. Piraten vangen bier. Er komen de duivel weer op zee. En de doodskop op ons vaandel zit, het leven doet geen eeuwigheid. Hey ho, hey hey ho, hey ho, hey hey ho, hey ho, hey hey ho, hey ho, hey hey ho. En weet wie lang we dit nog kennen? En weet wie lang we hier nog zien? Om de storm moet nog eenmaal zingen. Weer zijn we op die piraten aan de kant. We brengen de vaten hier aan land. We leggen aan, dit is zijn gooie plek. Piraten vangen bier. Er komen de duivel weer op zee. En de doodskop op ons vaandel zit, het leven doet geen eeuwigheid. Hey ho, hey hey ho, hey ho, hey hey ho, hey ho, hey hey ho, hey ho, hey hey ho. En met een glas water, uniek beeldmateriaal. En je kunt het allemaal zien op L11.
Is het alweer zo laat? Het is hoog tijd voor de Quincenprijs. We vragen even Oorsbeek erbij. Prins Patrick de Juvuulste en de containerprins. Kom, Prins Pascal erbij. Het gaat tussen 8-2. Maar je hoeft zelf niks te doen, want wij doen ren je rond met alle kinderen. Geen op mij. Geen helpt die van Oorsbeek. Allemaal een beetje bewegen. Kom op, bewegen, dat is Prins. En geen help de containerprins, goed? Links of rechts, ja, het wies zich vanzelf. Vraag 1 is, Big Benny is een van de weinige Limburgse artiesten die in Ahoy heeft gestaan. Daar heeft hij alles uit de kast gehaald voor een grote show. Wat heeft hij door gedaan? Heeft hij links, als de ding het goede antwoord is, op 1 been gedanst? Of rechts, als de ding het goede antwoord is, met 1 hand piano gespeeld met de oog toe? Wat heeft hij gedaan? Rechts of links? Go, bewegen, even steken. Ja, goed zo. Stop. Oh, nee, geen mug nog even steken. Ga maar naar de piano. Ja, we kijken wat er gedaan is. Big Benny en Ahoy. Wacht nog, en nog doe ik één keer het slopen. Ja, kijk, wauw. Fantastisch. Ik hoop van harte dat het een onderbox aan gaat. Geef je het allemaal af. Ga maar noes. Geef je het allemaal af. Geen nog bij mij doen. Vraag 2. Er zijn nog meer beroemde bewegen. Kom op, man. Bewegen. Limburgse vastelovensartiesten die beroemd zijn geworden in het land. Een Venlose Joekskapel is naar Lowlands geweest. Dat zoekt er zo goed. Allemaal die Hollanders raadgek gemaakt. De vraag is wie houdt die Joekskapel? Houdt die links de heiten haspel? Of houdt die rechts? Och, nee toch. Echt hoor. Oké. Het goede antwoord was de heite haspel. Geef je door, geef het allemaal af. Ga maar noes. Bewegen, kom op, een beetje bewegen. Laatste vraag. Landelijke doorbraak van een Limburgse artiest is ook mooi lang geleden in de bluffshow van Hans Kazan. Zoekt er zo goed. En dan gaan we nu naar een carnavalsgroep die het typisch Limburgse carnavalslied gaat zingen. Ja, bewegen! Christus, man. Ja, de artiest die hier aangekondigd wordt is Frans Steunis met zijn nachtgraven. Maar er is wat raars met Frans Steunis. Wat is er? Links, hij wordt eigenlijk vervangen door Bruce Springsteen en of Demis Roussos en George Baker. Of rechts, heeft zijn hoorde half afgeschoren omdat hij een hele rare weddenschap heeft verloren en dat vertelt hij nog over. Lopen, rechts, kom maar. Allemaal, kom op, allemaal. Oké, het goede antwoord gaan we nou zien in de bluffshow. Frans Steunis. Met nu allemaal, want door het nagrove zandbaan, gezweeën en strumming de zon. Inderdaad, hij is dus vervangen door George Baker, Bruce Springsteen en Demis Roussos. Geef ze dan allemaal af. Gij hebt gewonnen, maar ja, het is eigenlijk gelijkspel, dus kom er even bij, prinsen. We zien 2 gezichten in één. Wie het eerste een gezicht herkent, het zien 2 bekende vastelovensvierders in één. Als je er 1 herkent, moet je hem zeggen, dan heb je gewonnen. Kumpen. Pieter Rietner, Maas Bracht, Jäger, Pierre Knoops, ja! Fantastisch. Helaas, druk naar Oorsbeek zonder prijs, maakt niks uit. Gij hebt de prijs gewonnen, ik hol hem even hoe die binnentest padje af, Je moet sneller schakelen, man. Wat ziet je voor een, kom op. Bukken Prins, bukken. En dit is voor in de container en buiten de container. Applaus. En met die medaille ben je ook welkom op het internationale Prinsentreffen bij Jolien. Het zijn razend drukke tijden voor Big Benny en zijn broer Dre Peters. Niet alleen maar omdat ze aan het vasten zijn. Tenminste, de lieken op Dre. Du hebt ze ook al een glas water er staan. Ben solidair met Benny? Ik ben de Bob vandaag. Oh, die is de Bob. Dat drink nooit. Wat gek dat zo in elkaar ligt, in uw familie. Ja. Daarbuiten organiseert je ook het Prinsentreffen voor de jeugd. Het BCL Prinsentreffen aanstaande zaterdag. En ook voor de grote prinsen, internationaal Prinsentreffen. Laten we ermee beginnen. Benny, dat is allemaal ontstaan toen je zelf prins was van de Veldmuis. Ontstaan in 1994 en toen was Frans Steunis. Dat had de langste Polonaise van Limburg, dat trouwens nog steeds. En ik wil ook gaan doen voor de marketing van net opgekomen. Ik maak het de langste Prinsen-Polonaise. Toen hebben we een Prinsentreffen georganiseerd voor de eerste keer. We hadden toen, ik meen, 38 prinsen bijeen. En inmiddels zijn het er 3. Hoeveel? Over de 200. Over de 200 prinsen. En dan een internationaal gezelschap. Ja. Uit? Duitsland, België, Nederland dan. Hè. Maar over het algemeen toch wel, zo zeggen, 80% komt toch uit het Limburgse landje. Wie geeft dat eraan toe tijdens zo'n Prinsentreffen? Allemaal strak in de moord.
Nou, je moet zeggen, we hebben een keur van artiesten en al die prinsen komen allemaal even het podium op. Die krijgen allemaal een medaille, een herinneringsmedaille. Ben heeft er een omhangen. Elk jaar een ander. En ja, dat is voor die mensen natuurlijk wel een hebbeding. Er werd van tevoren een fotosessie gemaakt. Kregen ze nog posters van toe. Het kost haar niks als alleen de consumpties. En het is natuurlijk een geweldig treffen als alle analyses uit alle andere lijn. Als je het rijgesteern tussen Duitsland met de jonkvrouw en de bouwer en de prins. En er staat dan een klein prinsje even ergens van een kerkdorpje in de regio. En dat is dan een geweldig contrast. En iedereen proeft dan een beetje vastelovend, wat toch in principe overal hetzelfde is. Alleen viert het anders dan anderen. De kern is hetzelfde. Ik dacht, ja, zo'n prensentreffen, die prinsen moeten zich allemaal aan een protocol houden. Dat zal er wel allemaal heel serieus en stief aan toegaan. Ja. Maar de beelden bewijzen dat het één goed vies is, hè, ja. Benny? Ze gaan allemaal helemaal los. Zijn er dan ook nog cultuurverschillen tussen, inderdaad, er zijn verschillen tussen die prinsen. Wat zijn de grootste verschillen, Benny? Nou ja, de grootste verschillen zitten tussen natuurlijk internationaal. Hè. Ik bedoel, het Rijkenstern kennen we in Limburg volgens mij niet. Mensen, ik heb overal opgetreden, maar ik heb nog nooit een Rijkenstern gezien. En we hebben ook prinsen vanuit Brabant. En die hebben toch een andere regels op nou als een Limburgse prins. Zoals? Gaat losser, gaat vlotter en niet zo'n schip protocol. 8 jaar achtereen, hoe geroepen. Ja, serieus? Ja. Prins Wilbert een 9,5, Prins Wilbert de 9e keer achter elkaar waren dat. En de man had al die medailles gehangen zo. Ja. En die kreeg er een 9 en ik vond je weer, nee, we hebben een nieuwe. Er is ook een cultuurverschil tussen de stadsprinsen. We weten dat in Limburg hebben we de SLV en de BCL. Ik zocht net nog een oud-voorzitter van de BCL en ik kwam me nog tegen, binnen 90 jaar. En dan spreekt ze over die dingen. Dat verschil is wel, dat contrast, dat er nog ergens in een stad één vereniging de deenzoet maakt en dat heel veel andere verenigingen naar de poppen dansen van die één stadsvereniging. Ik proef je een kritische noot. Dat is een kritische noot van de vastelovend. Ik moet niet zeggen, treed je vooral op. Heel slim. Commercieel goed gedacht. Je organiseert ook dat jeugd-BCL. Dat is aanstaande zaterdag in Remuiden. Jeugd-BCL-treffen, dat is aanstaande zaterdag. Dat is voor de 3e keer werd het georganiseerd. We hebben nu 21 verenigingen, de kleinprinsjes, die er komen. En de proberen we, Ben is zo een van de artiesten, proberen we die mensen allemaal zelf te laten optreden. Hun eigen actie te laten doen. Die krijgen een herinneringsmedaille aan, want de hele vastelovend begint, kijk vandaag. Het zal geen toeval zijn. Het is eigenlijk de jeugd met de toekomst de vastelovend moet dragen. En er is Dolf met 90 jaar bijna daarachter. Dat is natuurlijk degene die de vastelovend altijd gedragen. Maar we geven dat een uur over. Dat is echt wel een taak die ze hebben. Ja, die hebben van het. Veer moeten dat een uur overgeven. Als die het willen overnemen, dan hebben we vastelovend voor nog 100 jaar. Want toen hebben ze een jubileum, 3 keer 11 jaar, best een grootvorst van de Veldmuis. Ja. Ook ooit zelf prins geweest, maar dat niet bij de Veldmuis. Nee, dat klopt, in 1980. Er is een prachtig boekje verschenen met al die met foto's eigenlijk uit die rieke carrière. Waar ik zal er eens even in bladeren. Wie kijkt zo terug op die 33 jaar? Ja, het is heerlijk natuurlijk. Ik ben begonnen met de vereniging, waar met 15 leden. We hebben er nu 150. En dan maak je van alles met. We zijn er een trendsetter geweest. We waren de eerste Nederlands kampioen met de dansmerietjes. We waren de eerste die zongen in een receptie. Het is allemaal van dit soort dingen. En hoe doet iedereen het? We hebben een hele rieke vastelovend in heel Limburg. We hebben nog de tijd metgemaakt dat ze naar de Hollandse liedjes moesten luisteren. Van André van Duin en Zeget. We hebben er allemaal met heel veel succes tegen geprotesteerd. En ons Limburgse artiesten dragen nog alleen maar de Limburgse muziek goed. Ja, en dat zijn allemaal verdiensten in de loop der jaren. Niet van mij, maar van ons allemaal in Limburg. En dus ik ben er een van, maar pak ze hem allemaal stuk voor stuk. De LVK. Ik heb gisteren naar de televisie gekeken, dan zag ik Beppie Kraft nog met zo'n grote brillen ergens een liedje zingen. En ik denk, wat is het toch allemaal zo? Beppie Towers. Daar kunt u trots op zien. Heel veel plezier en geniet ervan tijdens al die treffens die we organiseren. Ja. Het is tijd voor de foto van de dag. Even de bumper. Ik ben hem even op het zoeken, de foto van de dag. Iedere dag een foto van de dag. En dan moest je op L11 Alaaf op Facebook dan reageren met wat die mensen dan zeggen tegen een. Gisteren hadden we deze foto en er kwamen weer 100 reacties binnen. Wat zit de ene tegen de andere? Dat is een beetje het idee. En dan moet ik kijken of ik dat van heel goed kan lezen. We hebben er een paar uitgezocht. Laat maar komen. Pater smeekt om vergiffenis bij nu volwassen man. Deze is van Bram Volders. Oké.
Er zit een randje aan. Dit zien Pierre Knoops en Nick Dirks, die zien ook heel leuk. Maar we waren vooral op zoek naar de twee. Ja, nee, ik ruil mijn hemelspeelstok zeker niet met die tamboerijn. Goed ingespeeld, ja. En de derde is deze. En dan moet geen bepolen bij de winnaar is. Laat de volgende maar komen. Ik douw je even op knop. We hebben geen volgende. Dan wordt het de eerste of de tweede. De eerste heeft gewonnen. En wat heeft hij dan gewonnen? Een sleutelhanger van Ongerweg. Ja, en die wordt nog gebracht. We hebben wat klachten binnengekregen van andere winnaars dat ze nog niks gekregen hebben. Want dat kunnen we dat Bas van der Zwaan altijd onderweg is. Dus ook nu is Bas van der Zwaan onderweg. Niet een foto. Je mag nog gaan reageren op L11. Kom er even bij, Frank. Gauw. Dit is de foto. Wordt genoeg op mag reageren. Wat zit de ene tegen de andere? Ik zou het niet weten. Laten jullie maar erin zijn. Ah, dat is goed. Zeker op de kermis gewonnen. Ja, zit hij. Oké. We begonnen op Prins Ali. Prins Ali. On the game. Dames en heren, halve finale CMC Live, halve finale LVK Kofferband Festival. Maar niet in de halve finale van het LVK, maar wel in Vastelovend gasten. Kom zie! Die hij in Limburg geboren is. Die heeft vastelavond nog niets gemist. Die kent carnaval als een chic festival. Die zingt al dat huurt echt erbij. We vieren hem samen in het Limburgse land. Ja, vastelavond die is van iedereen. We doen dat dan samen en gewoon hand in hand. Ja, door het schoon Limburgs land. Weer dansen en zingen op eigen muziek. Met vastelavond, de koning te riek. Weer kinderen niet zonder dat laten weer zien. Weer springen en schekken, just wie in de knie. We vieren hem samen in het Limburgse land. Ja, vastelavond die is van iedereen. We doen dat dan samen en gewoon hand in hand. Ja, door het schoon Limburgs land. Ik weet al wat ik in een auto terug naar Venlo ga luisteren. Kom, zat 2.0. En ik kan even in Venlo blijven, geloof ik, hè? Ja, want morgen geen uitzending, maar niet getreurd. Verkennen gewoon allemaal het ganse weekend de uitzendingen van maandag tot en met donderdag terug op Kiek. Ja, en dan is er maandag weer een verse nog. Wie vastelovend, dit was vastelovend gasten.